Ja jongens, een hele goede dag en tof dat je kijkt naar deze nieuwe aflevering van Gear Talk. In deze aflevering behandelen we het onderwerp oppervlaktevissen. Ik ga je precies laten zien welke items je nodig hebt om jouw eerste vis te vangen van de oppervlakte. Ja jongens, stel je voor, je gaat voor het eerst oppervlaktevissen en je hebt eigenlijk geen idee waar je moet starten. Nou, in deze video ga ik je in een makkelijk stappenplan precies laten zien welke items jij nodig hebt. En dan beginnen we bij in mijn ogen het belangrijkste onderdeel, namelijk je drijvende hoofdlijn. Nou, ik heb hiervoor de Corda Cruiser Control gepakt. Deze hebben ze in 4 varianten, namelijk de 12 LB, de 10 LB, de 8 LB en de 6 LB. Nou, bij het kiezen van je hoofdlijn is eigenlijk één vraag heel belangrijk. En dat is, heb je last van obstakels op het water waar je wil beginnen met oppervlaktevissen? Mocht jij last hebben van wierbedden, ja, of overhangende takken, dan zou ik voor een zwaardere variant gaan, dus voor de 12 of de 10 LB. Ja, mocht jij in dit geval daar geen last van hebben en eigenlijk vrij spel hebben op dit water waar je wil starten, ja, dan zou ik eerder voor een 8 of een 6 LB gaan. De karper is natuurlijk een schichtig dier, dus hoe dunner je hoofdlijn, hoe beter. Nou, dan ga ik je nu meenemen naar het tweede item, wat vooral voor de beginnende oppervlaktevisser een ideaal item is en waardoor jij zeker weten meer vissen vangt. Ja, en dan komen we bij het tweede item uit wat het oppervlaktevissen een stuk makkelijker maakt. Namelijk deze Corda Interceptor Dobbers, speciaal ontwikkeld voor het oppervlaktevissen. Nou, deze heb je in een aantal verschillende grammages en ik ga je zo meteen vertellen waarom dat zo handig is. Nou, vooral op het moment dat je net start met oppervlaktevissen kan het nog wel eens lastig zijn om de juiste afstand te gooien naar de vis. Dus vandaar dat deze interceptor dobbers super handig zijn, want door de verschillende grammages kan je dus ook verder gaan werpen. Ja, er is natuurlijk niks zo vervelend dat als jij een vis op 20 of 30 meter aan de oppervlakte ziet azen op je brokken of brood, ja, dat je die afstand niet kan verleggen en dat je dus ook niet gericht op die vissen kan vissen. Nou, Corda heeft een verschillend aantal grammages, zoals dat ik net al zei. Ze hebben de 5 grams variant. Ze hebben de 30 grams variant. De 15 grams variant. Ja, en voor het echte grote werk hebben ze ook nog een 80 grams variant. Nou, die 80 grams variant is voor afstanden zeg tussen de 100 en de 120 meter. 30 gram ja, tot een meter of 80. 15 gram tot een meter of 50. En 5 gram voor het wat kortere werk tot een meter of 30 ongeveer. Nou, dat is natuurlijk super handig op het moment dat je net start met oppervlaktevissen. Zodat je in dit geval een betere beetindicatie hebt. Want je kan bij deze dobbers ook nog eens zien op het moment dat je een aanbeet krijgt. Want je hoeft niet alleen maar naar het broodkorstje of je brok te kijken, maar je kan ook gewoon aan de dobber zien of dat je een aanbeet krijgt. En heel stiekem kan het ook nog wel eens voorkomen dat deze dobber ervoor zorgt dat de vis zichzelf haakt. Ja, en dan komen we alweer bij het volgende item uit en dat is in dit geval de haak. En ja, die is best wel belangrijk, want zonder haak ga je ook geen vis vangen. Nou, Corda heeft in dit geval een speciaal type haak ontwikkeld, namelijk de Corda Mixer haak. Deze is speciaal bedoeld voor het oppervlakte en het penvissen. En deze hebben ze in haakmaat 12, 10, 8 en 6, dus voor ieder wat wils. Nou, dit haakmodel is een widecape model. Dus op het moment dat je de haak zet, hoef je ook niet bang te zijn dat je te weinig vlees pakt, waardoor je de vis snel verspilt. Dus ik zou je in dit geval aanraden dat mocht je net starten met oppervlaktevissen, je eerder voor een haakmaat 8 of 10 gaat. Ga er in dit geval lekker tussenin zitten, zodat je zeker weet ja, dat je in dit geval de vis op de juiste manier haakt. Ja, dan komen we alweer bij het laatste item uit, voordat ik je zo meteen wat tips ga geven speciaal voor het oppervlaktevissen. Nou, dat laatste item betreft aas. Nou, je kan natuurlijk traditioneel gezien kiezen voor een broodkorstje of een drijvende brok. Maar je kan ook gaan voor deze nieuwe mainline clones. In verschillende kleuren verkrijgbaar. Dus in dit geval heel mooi te matchen met het aas wat je voert. Wij hebben de laatste tijd heel veel gebruik gemaakt van de clones in de Nutty Hennep. Een aasje wat 2 verschillende kleuren heeft. En daardoor dus ook variabel in te zetten is. Deze heeft namelijk een zwarte en een witte zijde. En in dit geval zijn dit ook kleuren die veel worden gebruikt tijdens het zichtvissen. Omdat het kleuren zijn die in dit geval ja, toch door de loop van de jaren heen heeft bewezen dat het de juiste kleuren zijn voor ook bijvoorbeeld het zichtvissen. Dus ja, ik heb daar redelijk wat vertrouwen in opgebouwd door de afgelopen maanden heen.
Maar ja, ook ik kies er nog wel eens voor om gewoon ouderwets een korstje te gebruiken. Is namelijk heel makkelijk te bevestigen aan de haak. En ja, met brood kan je in dit geval altijd overweg. En 9 van de 10 keer kan je er heel makkelijk aankomen door het bijvoorbeeld even uit de vriezer van je moeder te pakken. Ja, en dan ga ik je nu 3 tips geven speciaal voor het oppervlakte vissen. En tip 1 is, neem een potje Camu-coating mee. Je drijvende lijn heeft een soort filmende laag die ervoor zorgt dat deze blijft liggen op het wateroppervlakte. Maar door het vele inwerpen, wat je vooral doet met oppervlaktevissen, kan het wel eens zijn dat die laag in de loop van de tijd een beetje gaat slijten. Nou, door een klein beetje Camu-coating aan te brengen op je hoofdlijn, zorg je ervoor dat je in dit geval geen zinkende lijn krijgt. En dat je lijn perfect op het oppervlakte blijft liggen. Ja, en dan komen we bij tip 2. En tip 2 is, maak het jezelf niet te moeilijk. Begin op een water waar veel vissen zitten en waar je ook zeker weet dat je een aantal vissen kan haken als je bijvoorbeeld een avondje gaat vissen. Dit maakt namelijk je visplezier ook een stuk groter. Ja, en er is niks zo vervelend als dat je maar 1 aanbeet aan de oppervlakte krijgt en dat je die vis helaas mist. Dus ja, het belangrijkste van misschien wel alles, en vooral ook omdat je er op die manier het meeste van leert, is ga op een water vissen waar veel vis aanwezig is en waar je dus in dit geval ook makkelijk een vis kan strikken aan de oppervlakte. Ja, en dan zijn we alweer bij de derde tip en dat is, zorg ervoor dat je het visueel makkelijk maakt voor jezelf. Mocht jij met hondenbroeken aan de slag gaan en er dus 20 of misschien wel 25 hondenbroeken op het water liggen, ja, zorg er dan voor dat je een klein stukje foam of pop-up op jouw hondenbrok plakt die aan je haak zit. Hierdoor kan je namelijk makkelijk zien ja, op welke hondenbrok je moet aanslaan. En daardoor sla je minder vaak mis en zal je uiteindelijk meer vissen vangen. Ik hoop je te zien bij de volgende video. Vergeet deze video ook niet te liken en vergeet niet te abonneren. En ik zou zeggen, succes aan de oppervlakte en tot de volgende.